Dit is gewoon een prachtige sfeeractie in Heerenveen. Waar echt het hele stadion aan meedoet. Dat zie je toch niet vaak. Een geweldige ontvangst voor de beide elftallen. Dat één tribune een mooie sfeeractie heeft, dat zie je wel vaker in stadions in Nederland. Maar het complete stadion, dat is toch wel zeer indrukwekkend. Mooi en goed georganiseerd door Heerenveen. En zo een fraai ontvangst voor de beide elftallen. En natuurlijk, daar staan ze alweer klaar voor het Friese volkslied. Want zoals altijd beginnen we een avond in het Abel Enstra stadion met het Friese volkslied.